Zal ik je bier gaan tappen? Ja, doe dat. Very nice. Very nice. Bier. Bier. Bier, kijk. Bier, yes, bier. Een bijglas. Dat is één, hè? Dat is één. Dat is één. We zijn even schuiven, hè? Dat maakt niet uit. Jawel, jawel. Bier. Het zijn 2 kwart biertjes, hè? Het zijn 2 kwart biertjes. Jij, oh, geef mij die grote. Dank u wel. Zie je nou wel dat ik bier heb gekregen? Ik heb hem zelf getapt, hè? Ik heb hem zelf getapt. Hij loopt gewoon achter die bar door, hè? Ik heb hem zelf getapt. Waar is die voor mij? Ja, waar is die? Ja, maar we zijn maar 2 komen. Jij moet de volgende tappen. Of zal ik hem tappen? Ja, heel graag. Ga je mee? Nee, 2 vooral. Je moet wel meegaan. Ik kan niet opstaan. Very nice. Die film is nog steeds. Luc, jij kan het goed met zijn vis. Luc, jij kan het goed met zijn vis.